as rijden op die beat. Van het lust nu fokken iemand nou. Eat op wat op een peanut butter brood. Van het is nu fokken honger. Van het lust nu iemand dood. Maak laat die bloed spat in je oma's begrafenis. Van het lust nu iemand nou dus. Van ik is dan een rapper. Van ik naam is dan nu Rennie Oten. Ja. Van het lust nu iemand dus. Van ik is dan nou misrij. Van ik heb dan niet die geld. Van ik is dan nou die baas. Van die alles. Van die plaats. Van die wat. Van alles. Van alles. Zeg nog van ik, maar je doet van jij op in mijn straat. Van onze straat zijn naam is Portree, ja. Ik blijf boer in Millennium straat, ja. Mijn school zijn naam is Preston Primary School, ja. Mijn man hier zijn naam is no fucking spur, ja. Van hij maakt ons allemaal fucking was no dood, ja. Van hem kop trek pink, ja. Soort dumpling wat gefucking pomp is, ja. Zeg je nog van het is dan nou dorst. Van het lust nou iemand eet op peanut butter brood.